Vandaar dat karretje eronder zetten. Ja, oké. Ja, dat is goed zo. Kijk, dit zijn de woorden. Hier ongeveer. En je hebt hoeveel burgers erbij? Ja, wij stuurt op. Ja, ja, oké. Dan wordt hij aan het winkelen, hè? Jo. Als jij even met de hamer, dan moet je weer kloppen met een handschoen even dubbel ertussen. Maar je hebt ons op het gezet, zodat je hem ook kan doen zonder dat die... Oké. Dus het... Houd je eronder even aan. Kijk eens. Maar wat, dus zo'n steen. Het zou wel lukken nog amper.